Attractiepark Sibrandis sluit na 54 jaar het warm. Als Sibrandi weg zou vallen, zou dat toch heel teleurstellend zijn. En ook voor de andere ondernemers in Rijs een dompertje. En werknemer betonbedrijf ont schoudertafest in beton. Goejoen, dit is Kijk op Friesland van maandag 15 april. Het verneemde liedskalige attractiepark Sibrandis in Oudemarden giet dicht. Eind augustus is het park dat ook wel bekend ziet als het Vogeltjespark voor de allerlaatste keer hiepen. Maar alle jaren aan 40.000 bezoekers draaide het park goed. Dit tientallen attracties waren van een soort drokte. Net alleen nog bij Sibrandis zelfs, maar ik in omjouwing. Allemaal horeca, campings, een caravanpark, diverse hotels. Dus dat versterkt elkaar allemaal en toeristen komen hier graag. En Sibrandi is dan toch met ettelijke 10.000 bezoekers per jaar een belangrijke bijdrage. Eigenaar Simon Sibrandi gaat met pensioen. En zijn zoon Rink wil het park net in zijn eentje nemen. Het park is deze maand en simmer nog hiepen, daarna wordt het leeghellen. De attracties zullen dan via internet verkocht worden. Een werknemer van Kielstra Beton in Drachten is van een morgen op het trein van het bedrijf vast komen te zitten in Nijstwatten Beton. De man hier dubbel pech. Eerst riet er een karre met 2 ton cement door zijn arm heen. Daarna waard cement door hem heen stwat. De man werd ontroffen in een saneerde betonbunker. Brandwachters hadden de werknemer die ont de schouders sta in het cement ziet uitgroeven en oordroegen onder het ambulancepersoneel. Hij is naar het ziekenhuis in Ljouwerta gebracht. Het is nog net bekend hoe het ongeluk gebeuren kon. De eigenaars van 34 recreatiewenten op de But bij Grauw komen in actie in de komst van 3 wenarken naar het eiland. Het is een te grote omslag op het lietse stukje natuur daar. Het gaat om deze 3 wenarken. Ze lezen nou bij de Minne Vinnen, maar daar wordt bouwd. Dit moet een locatie worden, vlakbij deze recreatiewenten. En de eigenaars ervan binnen het er net mee eens. Het belangrijkste punt is denk ik toch dat het op dit moment een geweldig natuurgebied is. Werd jaren verliezen bij de gemeente die afspraken moet maken binnen. Wat de eigenaars echt benauwd voor binnen is dat de wenarken in de toekomst inruilen worden voor verste recreatiewenten. Dus dat projectontwikkeld is het stukje natuur volbouwen, krijgt dus wat noodbad op de oude locatie van de wenarken. En dan kan de projectontwikkelaar zijnzelfde tactiek hier ik herhaal terug. Tussen de arken die moeten futten, moeten wenningen komen. En dan ben je 3 plezier 4 arken. Als de 4 wenningen deels is, dan krijg je hier een stukje bebouwing. Wees net blij mee best. Het is niet een op zichzelf staande voorstel. Het heeft te maken met de verplaatsing om Grauw een gebiedsontwikkeling te kunnen realiseren die iedereen heel graag wou. Dus dat betekent dat die arken naar een andere plek moeten. En we gaan vervolgens kijken, als je een plek vindt, wat moet daaraan gebeuren om die arken zorgvuldig neer te leggen. Dat is wat we hier hebben gedaan. Eind deze maand besluit de gemeente van Ljouwert tot de wenarken verhuizen kennen. Van de zonstreken in ons land dat het Neder-Saxisch praten wordt, docht Friesland het beste. Het Stellingwarfs zit na jaren weer in de lift. Ja, dit is een memory spelletje. Dat hebben de kinderen gemaakt voor de kleuters. Het hoort bij een verhaal over dierenvriendjes. En de kleuters moeten dan het woord bij het plaatje zoeken. Dus je hebt een schaap en dan moet je het schaap zoeken. Neder-Saxisch op squallen. Het is voor gewoonhouders nog hield het wel wat wen. Ja, we hebben ook ouders die zeggen gewoon je tijd investeren in streektaal. Wat is dat zonde? Dan kon ze toch beter Chinees leren of Spaans of zoiets. En dat het dichter bij de deur ook interessant is, ja, dat moet je soms wel uitleggen. Toch heeft het Staalinstituut, de Stellingwarver Schrijversronde, het drokken kregen. We zien hier dat de belangstelling ervoor toch groter wordt en dat meer mensen er wat mee doen gaan. En dat mensen er veel positiever over denken en, als zeg maar 20 jaar geleden. Ik het al jonge cursisten neemt daar. Wie we daar onder het maait iets waar. Hier is Piet Paulusma. Joen, een mooie ondergang van de zinnen. Vannacht vrij helder waar. 3 of 4 graden. Eerst na de eerste wien. Matig rond vrij krachtig. En dan op de morgen. De zinnen is er flink bij. En de temperaturen 13 of 14 graden. En eerst na de eerste wien. Matig rond vrij krachtig. Die maken het voor het gevoel of het kouder. En de peerske simmer. En dit weer Kijk op Friesland. Ik wens je nog een heel noffelijke jong.